Goeiedag. Lauw zweet komt eruit. Helaas, het is geen lauw zweet, maar wat anders. Oké. Wat is het dan? Ja, een beetje een ziekte, maar maakt verder niet uit. Maar ik denk, ik wil alleen lekker buiten spelen, maar alleen wat energie kwijt. Nou. Ja. Waar win je met wanden? Ik had daar 2 bakken met gladiolen staan. En die zijn klaar en dan moet ik even de ballen weer uithalen. Het is altijd zo leuk, hè? Dan leg je ze te droom. Dan zet je het dus volgend jaar weer in en dan geniet je nog een keer. Ja, en dit is ook een heerlijke werkhoogte, zo'n bakkie. En dan geef je ze natuurlijk genoeg water, dus dat was een hele pracht en praal. Ja, net 5 weken te laat, jammer. Nee, de hele Sint-Maartenswest. Ja. Dat zeg ik ben medisch even niet gezond, dus ik kan ook geen kant op. En af en toe doe ik even een kwartiertje wat, maar ik hoef maar wat te doen, ik zweet al. Maar... Ja. Oké, wat is er dan? Nou, tijdens de zwangerschap kreeg ik een tumor aan mijn hypofyse, zeg maar. Daar ben ik aan geopereerd en 28 jaar geleden aan bestraald. En nou is de hypofyse aan het afsterven. Ja, en die heb je natuurlijk nodig voor je lichaam, hè? Want de hypofyse regelt de hormoonhuishouding. Ja, precies, ja. Maar dat zeg ik, had van 20 weer een tumor achter mijn ogen, is bestraald. Dat ging hartstikke goed. Toen had ik zoiets van, kom op, wat aan mijn conditie doen. Maar nou heb ik dus een lichamelijke burn-out opgelopen, omdat dat ene hormoon niet automatisch aangemaakt wordt. En je kan niet 12 pilletjes slikken dat je denkt van de reservetank zit weer vol. Oké, een lichamelijke burn-out. Ja. Dus je lichaam is gewoon op. Ja. Ja, ik hoef maar wat te doen. Nou, je ziet het wel, ik sta al te zweten als gek. Maar goed, ik kan niet de hele dag stilzitten, daar word je echt gek van. Ja, is niet leuk.